Nou ja, we doen het maar, hè? Ja. Altijd gezellig. Ik kom ook bij jullie werken, man. We zijn vandaag bij onze vriend van de show, Ed. Want Femke Halsema heeft in Amsterdam al een manifest ondertekend om hash en wiet te legaliseren. Maar Den Haag loopt een beetje achter. En Ed, die zit hier volgens mij 24-7 half stoned in zijn woonkamertje. Hey, alles goed? Ja. Ja, misschien moet je maar binnenkort naar Amsterdam verhuizen. Nou, wat denk ik zelf? Niet ja, echt. We komen je halen. Nou, niet echt, nee. Waarom niet? Nou, dan wil ik niet doodgevonden worden. Maar als de wiet nou daar gelegaliseerd wordt? Ja, nou ja, moeten ze daar weten, moeten ze het in Den Haag ook doen. Ja, toch? We lopen altijd achter, hè. Dus, ja, ik ben er niet zo... Ik ben er natuurlijk voor legaliseren, maar ja... Femke Halsema, is het eens met je? Ja, nou, wordt ze eindelijk verstandig. Ja, en toch? Ik heb nog een heerlijk Amsterdams cadeautje voor je meegenomen. Nou, ik heb daar al 5 gram liggen. Oh, oké, dus als ik dit aan jou geef, dan kan de politie bij jou... Een inval doen, dus. Dan hou ik het zelf, goed? Is goed, ja toch? Zullen we beginnen even met een blootje draaien? Ja, dat gaan we zeker doen. Dan moet jij hem even beet houden. Nou, ik draai hem wel. Oh, nou ook goed. Maar ik vind dat de burgemeester van Den Haag zich er ook wel over uit mag spreken. Maar loopt Amsterdam nu een beetje voor? Ja, je zou het bijna zeggen, hè? Linkse Republiek Amsterdam. Nee, ja, in ieder geval heeft de burgemeester van Zanen in Den Haag heeft nog niks van zich laten horen. Ik heb daar gisteren vragen over gesteld, want ik wil dat Den Haag zich daar ook bij aansluit. Er komen altijd van die regels. Kijk, wat ze daar verzinnen. Kijk, Femke Halsema die tekent niet iets voor niks, snap je? Je dus bedenkt, er zit een dubbele agenda achter. Ik denk het wel. Dat hoe bedoel je? Dat die wiet duurder wordt. Dat ze meer controle hebben, snap je? Oké, en hoe zie jij dan legalisatie wel voor je? Nou, gewoon net zoals in Amerika. Dat je mag kweken. En niet met allemaal regeltjes. Want je weet het hier in Nederland, met al die kutregels. Dat gaat nooit goed komen. Ja, ze gaan het misschien weer duurder maken. Ja, zeker. Nou, allemaal nadelen. Dus ik weet niet of dat hier zo voordeel van is. Wat vind je zo goed aan het manifest? Nou ja, het legaliseert zeg maar de achterdeur van de coffeeshop. Dat is nu illegaal. Die coffeeshop ondernemers die worden helemaal gescreend. En dat zijn hele nette ondernemers feitelijk. Er zit geen crimineel meer tussen. Maar wat er aan de achterkant gebeurt, dat is vaag en onduidelijk. En dat kan wat mij betreft gewoon, dat kan netjes gebeuren. Dan kan er ook gewoon belasting over geheven worden. En dan is er veel minder criminaliteit. Ja, maar daar zeg je dus wat. Dan kan er belasting over geheven worden. Dat is natuurlijk prima. Ja. Maar als nou de accijnzen zo gaan verhogen dat wiet en hash onbetaalbaar gaat worden, ja, dan schiet de blower daar natuurlijk weinig mee op. Nee, dat is ook zeer zeker niet de bedoeling. Ik begrijp dat het product betaalbaar moet blijven. Hè. Veel mensen die roken af en toe een blootje. Maar de verwachting is van de mensen die er verstand van hebben, die zeggen juist dat de prijs daardoor gaat dalen, omdat de teler minder risico loopt. Wat lach je me nou uit? Ja. Wat lach je me nou uit? Ja. Wat lach je me nou uit? Nou, voor een begin. Wat voor een begin, hè? Ja, is het anders niet goed? Kijk je me ook aan. Wel met een haakse aansteker dan, hè? Nou ja, we doen het maar, hè? Ja. Altijd gezellig. Ik kom ook bij jullie werken, man. Wat is er nou beter? Wijn of niet? Ach, daar ga ik even over nadenken als je het goed vindt. Ja, ga even erbij lekker liggen. Ach, even heen, juist. Ik had voor mijn telefoon. Kijk, die is weg te krijgen. Misschien is niet één van de beide dingen beter. Misschien moet het een combi zijn en een balans tussen beide. Wat een leven. Kijk eens, wat een leven, hè. Oh. Ja, toch? Nou, proost. Hey, proost, ja, je moet ook een beetje goed voor even jezelf. Even doorroken, hè. Hm? Even doorroken. Ja, dat mag wel. Ja, toch. Ja, kan Ed blijven roken en blowen? Nou, wat mij betreft wel. Ik denk Ed een paradijsvogel is voor Den Haag. Leuke kerel en ik gun het hem van harte. Nou, jij komt morgen weer. Ja, dan gaan we kijken of er al wat veranderd is. Ja, toch?